zei ik dan? Je zei toen dat je nooit eerder had gezegd wat je nu zegt. Natuurlijk. Zijn ze ouders, hè? Want dat zijn toch zijn ouders? Dus, uw naam is, Kuipers Hilde. Ja? Toch? Okay. U fietste de hele avond met Matthias de Rooij over de eenhoornsingel. Ja, hij moest dezelfde kant uit als ik. We kwamen van een vergadering. Nou, weer slappe koffie, hè? Vond je ook niet? Ik bedoel, een borrel of een biertje, dat zou de boel wel wat opvrolijken. Ja, zou die vergadering helemaal tot 12 uur duren? Gezellig, toch? 9:30, dat weet u zeker. 9:30, ja. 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 Ik herinner me een klok. Ga jij vaak uit eten? Ik ga graag naar dat Indonesische restaurant op de markt. Ken je dat? Dat is echt heel goed. Of, even kijken, restaurant Marrakesh. Ken je dat? Nee. Ja, ik bedoel... Ja, eigenlijk vind ik Marokkaans eten veel lekkerder dan Indonesisch eten. Nog veel lekkerder. Oh. Waar gebeurde dit precies? Vlak bij die supermarkt. C plus of zo. Dank je. Net was het nog 9:30, nou is het ineens 9:45. Nee, het was 9:45, want ik hoorde die klok slaan. Nee, ik hoorde de klok niet slaan, maar het was donker. Ik kon die klok niet goed zien. Maar het was voor de C+, om 10:00. Weet u dat zeker? Wat deed jij nou? Sorry. Ja, de C+, of zo. Het was niet mijn bedoeling om... We moeten dan met elkaar werken, toch? Hilde, wacht nou even. 10:00, weet u dat zeker? Ja. Dus u wilt beweren dat u er 15 minuten over heeft gedaan... om een afstand van nog geen 50 meter af te leggen? Ja. Mevrouw, gaat u even rustig zitten. Nee, ik bedoelde die andere supermarkt. De Vivo. Weet u vast ook zeker. Mevrouw Kuipers. Weet u vast ook zeker. Sorry. Ja, nee, het was de Vivo. Mevrouw Kuipers. Kom, denk er nog eens goed na. Hilde, wacht nou even. Hé, hey, ik moet hier zo meteen nog zo. Hilde, kijk uit! Hilde! En u weet niet wat voor auto het was. De kleur van die auto, dat herinnert u zich nog wel? Donkerblauw. Of nee. Misschien wel zo groen. Blauw, dan weer groen. Is het donkergroen of licht? Ja, dat weet ik niet. Iets ertussenin. Misschien. Waar was de bestuurder van de auto? Juffrouw Kuipers. Alles goed met u? Ik wilde... U weet dat zijn ouders er natuurlijk ook zijn. Overigens, de auto van de verdachte is ook gevonden. Het was een donkergrijze Golf.
Dat klopt toch met uw verklaring, hè? Nou, dat is dan een duidelijke zaak. Beschrijven. He, welke kleur haar, wat had hij aan? Opvallende kenmerken, tatoeages, weet ik veel. Littekens. Hij had leren handschoenen aan. Hij had blond haar, een soort sikje en blauwe ogen. Ik kon niet zien welke kleur de auto had, maar u weet toch dat hij blauwe ogen had. Dat, hij was lang. Lang? Hij zat toch nog in de auto? Klootzak! Matthias! Rond haar, blauwe ogen, lang, bruine jas. Dat weet u zeker? Nee! Nee! Dit spijt me! Wat spijt u? Had hij toch bruine ogen? Bruine ogen, ja. Hij had bruine ogen. Hij was blank. Een blanke man. Sprak je ook goed Nederlands dan? Het was een blanke man met zwart krullend haar en donker ogen. Nou, dat is duidelijk. Dat is een Turk natuurlijk. Hè? Of een Marokkaan. Had hij nog een baard of een snor? Ja. Nee. Ik wilde wat vragen. Komt hij ook? Maakt u zich geen zorgen, hij mag geen contact met u opnemen. Oh, en ik wilde nog wat vragen. Is er wel eens een getuige die zijn verklaring tijdens de rechtszaak... Kunt u de bestuurder van de auto dan beschrijven? Ik weet het niet. Denkt u nog eens goed na? Huh? Kijk, juffie. Zonder u gaat hij vrij uit. Loofzak! Laat hem maar! Het was ook mijn schuld. Matthias, maar iemand help me even! Help even hier! Matthias, oh god, Matthias! Kom, denk er nog eens goed na. Hij had een baardje, een soort sik. Misschien herkent u hem dan wel op een foto. Maar of er wat bij zit. Hij had de donkere ogen, toch? Hm? Kijk, daar wordt aan. Mooi. Beschrijven. Je zei toen dat je... Dat kan niet. Ik heb het niet gedaan. Dat kan niet. Ik heb het niet gedaan. Jij weet dat ik niks gedaan heb. Jij weet het. Ik heb echt helemaal niks gedaan. Ik ben onschuldig. Ik ben helemaal onschuldig. Dat is allemaal een samenzwering. Jij weet het. Dank u wel, dank u wel. Ja, maar ik heb helemaal niks gedaan. Ja, maar dankzij u heeft het recht kunnen. Ja, ik moet echt. Dank u.